Obstacle Run in IJsselstein. 6e editie Kunstvladder. Het is vandaag 13 juli. Dit is het Pelemaasjournaal. IJsselstein werd afgelopen zaterdag half afgesloten en volgebouwd met uitdagende hindernissen. Ja, vriendelijk zijn we niet, maar we gaan ervoor. De jieten zakken goed in. Kom maar met tempo maken. Hop, blons erin. Geen genade. Vriendenclub de Peelmasters organiseerde voor de eerste keer een obstacle run en vervangt daarmee een bekende activiteit. We hadden eerst altijd een zeskamp ieder jaar, echt een dorpszeskamp. Maar dat hebben we al heel veel jaren gedaan, dus er zat een beetje een sleur in en weinig aanmeldingen. En ja, de obstacle run is echt iets van deze tijd, dus we dachten ja, laten we eens gek doen en een obstacle run hier in IJsselstein houden. De eerste editie kreeg het thema Proud to be Found mee. Hierdoor waren er verschillende vreemde snuiters te zien op het parcours. Wij in IJsselstein, ja, zoals ik al vaker heb gezegd, zijn een beetje boers. En ja, hoe gekker hoe beter. Dus we hadden een Proud to be Fout thema. Dus degene ja, die het fout verkleed was, dat is eigenlijk het beste. En ja, sowieso als je ziet is het goed gelukt. Dus een goed Proud to be Fout gedaan. Maar is het echt een wedstrijd of is het gewoon puur voor de fun? Het is puur voor de fun. Er is niks, je kunt niks winnen en ook qua tijd niet. Het is gewoon ja, echt fun hier. In 2 leeftijdscategorieën kon het circuit met obstakels getrotseerd worden. Vanmiddag hadden we kinderen vanaf groep 6, dus ongeveer 10 jaar, tot en met 15, dus ook van middelbare school. En ja, we hadden echt ruim 90 aanmeldingen van de kinderen. Dus dat was echt wel, we zijn goed bezig geweest, vooral voor het eerste jaar. En s'avonds was 16 plus, dus ja, van 16 tot 40 is eigenlijk de oudste aanmelding geweest. En dan hadden we 50 aanmeldingen, dus dat was ook niet heel slecht. En of het parcours zwaar was? Deelnemer Mark weet het antwoord. Ik ben er moe van geworden. En hoe is het bevallen zo om door dat IJsselsteinse te rennen? Dat is erg goed bevallen. Ik vond dat er heel veel publiek langs de kant stond. Meer dan verwacht. Op verschillende plaatsen stonden met een tentje en wat mensen gezellig te chillen. Mark had zijn eigen beweegredenen om aan de run mee te doen. Hij heeft eigenlijk 2 redenen. Eerst omdat ik in de vakantie wou lekker fit worden voor het voetbalseizoen. Dat is natuurlijk niet gelukt, moest ik natuurlijk compenseren. En ik zit in het bestuur van het Centrum van de Jera. Ik zag op het laatste moment dat er niemand van het bestuur mee ging doen. Ik dacht van er moet toch iemand van het bestuur meegerend hebben met deze mooie activiteit. De run lijkt dus op alle fronten een succes te zijn. Dan rijst natuurlijk de vraag of er volgend jaar een vervolg komt. Sowieso. Ja, we hebben goede dingen gehoord. Veel vrijwilligers die positief zijn, deelnemers zijn positief, leuke obstakels, dus zeker voor herhaling vatbaar, ja. De eerste obstacle run werd 's avonds afgesloten in de Jera met optreden van DJ's uit de buurt en funky flavors. Ja, heel erg goed. Het Schouwburgplein en Henseniusplein in Venray waren zondag goed gevuld met kraampjes. Ondanks dat het weer parten speelde, heerste er een gezellige sfeer in het centrum. De 6e Kunstvladder kunstmarkt die gehouden werd, was de eerste van Minka Albers. In april nam zij het organisatiestokje over en had daardoor een korte voorbereidingstijd. Albers is positief over het verloop. Ja, op zich wel. Ja. Het is allemaal goed verlopen. Veel hulp gehad vanmorgen. Dus, ja, we waren om 6 uur hier. Dus, maar goed, alles ja, redelijk volgens plan verlopen. Ja. Deze editie stonden er 83 kunstenaars op de markt. De marktkraampjes omvatten een grote diversiteit aan kunstvormen. De bezoekers waren blij dat Kunstvladder niet verloren is gegaan. Een positief signaal voor de nieuwe organisatrice die volgend jaar in ieder geval de kunstmarkt weer neer gaat zetten. Ja, ik heb toen gezegd van ja, voor 1 jaar dat is niks. Als je dat wil doen, dan moet je dat gewoon voor een aantal jaren blijven doen. Ja. Ondanks de regen. Ondanks de regen, ja. Net zoals de afgelopen jaren zal ook in 2016 de Kunstvladder Kunstmarkt op de tweede zondag in juli plaatsvinden. Juwelier Henry Kamps is het eerste bedrijf in Venray met het predicaat hofleverancier. Gouverneur Theo Bovens reikte zaterdag dit predicaat uit aan Henry en Mardy Kamps van het juweliersbedrijf.
Henry en Marley Kamps vierden samen met de vorige generatie Pierre en Irene Kamps de afsluiting van het eeuwfeest van hun bedrijf. Tijdens een feestelijke bijeenkomst in de Schouwburg van Venray overhandigde Theo Bovens de oorkonde aan het juweliersechtpaar en onthulde het bij de titel behorende wapenschild. Burgemeester Hans Gielissen benadrukte in zijn felicitatietoespraak het belang van kwalitatief goede ondernemers voor het centrum van Venray. Een predicaat hofleverancier is een geweldige erkenning voor dit mooie bedrijf en een aanwinst voor Venray. Het is voor het eerst dat een ondernemer in de gemeente deze eer te beurt valt en ik ben daar geweldig trots op, aldus de burgemeester. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt met wat motregen. Morgen wordt het een grijze dag met kans op een regenbui. 'S Avonds neemt de kans op meer buien toe. Het wordt zo'n 19 graden tussen de buien door. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot vrijdag.